Oh. Oh nee, meneer De Wien. Marianne, ik ben samen klaar, maar je maakt er wel werk van, Jelke. Het ben krekt een peer liedse bij, jongens. Nou, het is de zaak. De politie. Jerry heeft de sirene van de auto. De politie komt erop. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ildo is druk om het boeket bloem skikken. Maar we... Volgens mij dat een beetje mis. Zie ik die helpen. Goed, houd ik een vers, dan stek ze er al hier op, oké? Juist. Mooi boel. Een peersen. Nog een peersen. Ja. Blauwe. Jongen, dit wordt een hele hoge bloem. Een mini blauwe. En de roze mataars. De roze bovenop. Nou, maar waar is die? Ja, en gele. Oeh. Oh nee, meneer De Wien. Oh, mijn mooie vissenvaas. Och, hefverdikke. Maar dat even de boeten door. Ja? Denk je er net in stingels? Mijn mooie vaasje. Het begint in en ik wil wel heel veel te waaien, maar ik zeg ze. Nou ja. Het in het oor, jullie. Ben je verschrokken? Of is het echt een beetje schande? In het oors? Nee. Neem er het even op. Maar als je wel een beetje stil blijft, want er zitten al je scherfjes. Deze vis die blubt net meer. Zo. Neem ze het even op. Ik pak even de stafzuiger, jongens. Mijn mooie vaasje, heel mijn caduc. Nou, ik wil dat ik het meeste huil dan. Hè? Verdikkie. Dan maar we nog een keer op nijmeidje tegen. Of had ze nog hartstikke kleer? Ja, ik wil niet helpen. We gaan gewoon op een nij. Men had het door tegen, dus we gaan geen rare wientafereel meer. Ja, die achterhuis. We beginnen met alle minis. Ja, oeh. Woesh, woesh. Oeh. Dat begint ze zeker. Ja, dat moet je Nou. Maar we zijn beschermd. Op de tafel. Wij zijn iets denk ik bedoeld. Lees op het lidste tafeltje naar de camp. Nee, maar er iets tegen, denk ik. Ja. Oeh. Nou, ik ben benieuwd. Ik ben net op de steen liggen. Het is wel een beetje sfeer, hè? Ik denk net dat het lukt. Nee. Zullen we hem een beetje verdelen? Ja. Hoe wat? Nou, hey. High five. Je moet samen in. Hier in. Oerel wat in. Ja. Dat is echt wel leuk, ja. Zullen we dan even dit los en zullen. Dan komt het laatst op mijn meidje. Oké. Nou jongen, onder wielend kan ik wel even vertellen. De man, Jelke, Erik en Mark ben druk aan mij hun barreltochtauto, teacher kantoorauto. De laatste dingetjes daar aan. Zeg ik aan zo even. En zelf hier op de planning, wie haar uw versierde weinig verhierd. Maar we ook alles nog even checken, want die wordt na je week ophellen. Er is nog wel een skoffertje. Ik wil even nog een keer alle cliënten checken het alles bij zit. Ik zeg dat er een paar dingetjes losrekken wien. Terug het waar. Hij zit wel onder het ark, maar een beetje wien en dat soort dingen. Dus even weer opnieuw bevestigen. Ja, als we dan wel gewoon netjes al even. Dus daar zal ik even met de waanden. En zakenbord, dat duurt mij heen. Dus die zoen nou in de tuin crossen op een fietsen ook in de theatertuin. Dus daaraan krijg ik dus maar een beetje zandij van alles en nog wat. Het is beter de liedjes eerst onder de wand, denk ik. Want zo, ze zitten net zo volle ronde. Dan past het net. Er zit er in paard. Hé, maar we haasten eens even bij de jongens, ja? Die stonden in het theater toen krassen met de fietsen. Oké. Guides maar even niet, dus dan maken we het dan Maar niet. niemand het even alleen het door. Ik met dit en al in het door? Ja, want ik had het tegen mij. Oké, nou ben ik hier aan het plantje in. Hey. Zo. Wauw, prachtig boeket. Ja, ik zou zeggen, via met de abonnee. Je moet dit in plakje. Elke keer een plakje, ja, maar dat maakt meer liedsen hartstikke. Maar we willen even meer liedsen opzieken, want het past niet helemaal. Met de volle grip. Het zei via net abonneren en te liken en ik neem je mute. Bij mij.
Hé, yes, is schat. Hé, pap. Oh, dikke mis. Ja, hast ze weer rond? Ja. Mooi. Ah, je bent een man. Ik dacht je hem door even een crosswedstrijd in de tuin. Gaan we dat leren? Oh, wie zijn de beestjes daar, ja? Check je maar wel. Iedereen wil natuurlijk bij de jongens blijven. Ik zal de beesten nemen door. Maar altijd goed zonbeeld, hè? Oeh, de rond krijgt echt een verzand. Hij had me jet natuurlijk, maar die sjuk ik stiekem in de 40 sjuk hem wel eens eten bij het hinnenvoer. Hij had gelijk natuurlijk, maar hierna nou krijgt het. Ik kon krijg net op de camera aan krijgen. Mooie beesten met dat, hè? Hey jongens, goeiemorgen. Voedertijd. Hoi. Oh, je eikens. Lekker rieten. Kom maar hoor, met bloost. Kom. Dit is nog wat in dubio's. Ik wil, ik net. Nou, hier maakt maar even denken. Ik ben klaar. Iets stiert er, jongens. Ze staan op, hé. Best te laat. Hé. Ben je bang voor de verzand? Wat gaan we bedijn? Geliefd bij meidje, wat domme. Een god graven? Een god en ik is dan inzet. Net bij de holle hoop ik wel. Ja, Rek? Ja. Rek? Dan zie ik daar. En toen doen we een stapje voor de gang die los kan. Ja. En toen stuur ik eruit en ze hebben dat draaidenkje op die... Nee, op deze container. Ja? Ja? En een strakke hingje. Nee. Maar mijn broek. Echt? Ik honger in de kast. Dat hebben we mis, jongens. Verdorie. Net serie? Oh, nou, dat maakt in de kranten. Oh. Nou, je mag maar lekker graven. Nou, maar misschien was ik wel een god voor die meidje. Die is nog lang met kleren. Ja, maar wil je me even vereelde meidje? Ja, we moeten weten dat je met een plak gaat. Ja, dat maakt lukken, toch? Misschien kun je wel in vertrouwen zomaar. Ja, ik vind wel dat Ildo even meid van mij, hè? Ze helpen de Ildo? Ja, die is een skip voor je. Nou, ze staan nog even een skep op. Ildo, je hebt dus wel meer scheppen. Nee, zakken. Oh, nou, je maakt maar even shit. Ik zal even bij de mansje. Dus je hoeft ze mij een T-shirt kantoorauto binnen. Hoe gaat het je? Sticker hebben ze er al op. Gaan we er een beetje nog die man? Ja, weg. Marianne en ik ben samen klaar, maar je maakt er wel werk van, Jelke. Het ben krekt een peer lietse bij, jongens. Het is net normaal, maar echt weer. Hebben we een extra escalatie? Oh. Ben je er eerder aan kant oranje naar geen oranje? Nou, zij is het. Denk in oplossingen dan net, Mark. Ja. Nou, prachtig. Heel mooi. Nou, die man redden we wel. Ik zal even uw versierde wijntje. Heel wat als deze versierde wijn. En ik zei lezen veel meer erop roept. Klopt, maar een naaiploeg had hem huurd en die is hem weer rond op Kallevader. Nou, dat weer er echt wel aan, want hier wie aardig opbroekt, mag ik zeggen. Maar ze ben weer druk aan het schilderen in West en aan het renoveren. En ja, na je weekend ook met ze demmer hier. Dus dat is wel leuk. Uw wijntje zit hier. Nou, zei die bezorger van, er is al wat beetje arbeid. Dat wil ook even weer wat netjes haar. Maar dat is logisch, jong, maar dat waar. Dus wat even en weer even mijn niet misschien omheen en even liem. Dit is los. Dus je moet even alles weer checken. Ik denk dat de man dat wel even check ik even of alle kleedjes er binnen en de kleren en dat alles compleet is. En dan alles even netjes deel zetten. Dat stek fine keer en snappen welk kleren bij waar je hebt. Ja, krijgt even een slager tro en omheen. Dus dat. Als je dit is Anne, die is compleet. Elsa, hier die is compleet. Nou, weer de skon van Christophe. Broek, hoed, broek. Zoals je weet zien, jasje ding is. Wat is hieronder? Ja. Toch nog maar even alles checken. Bovenpak. Maskertje, de eerkes. Ons is het voor hun haast net te dwaan, maar wist net wat precies bij wat je hebt. Dus ik zit al hier even apart van qua inpakken. Dus je ziet je van echt hoor. Ja, je bent aan de pakjes dit Ilse en ik al hier. Die jou er al bij, maar ik wil net dat ze die nodig hebben. Maar misschien wel de men met mij. Dus die jou er al even bij. Maar ik doe even een apart van qua.
Ja, heel druk. Wat gebeurt er? Zaak! Zaken! Wat is er met jullie? Oh, ik zei, wat is er met jullie? Weet ik niet. Ah, het niks. Mij wil vies worden, helemaal niks. Ze vindt het schande dat haar Feyenoord pakje vies werd. Nou, dat was misschien gewillig. Hij doet het dus eigenlijk wel handig. Geen probleem. De eertjes. De rokjes. Ach, ik moet hem helemaal vergeten, want ik wil je nog wat doen. Oké. Dit is voor Ilse mee. Dat doe ik maar onderin. En dan zaken pak. En chips pak. Christophe. Dan, maar dat zou slag. Ik denk, ik ga alleen een deksel. Dat vind ik een beetje jammer. En de bak is echt wat stikken. Dus misschien zie ik nou even dat ik een bak had die het heel is en een deksel. Want anders wordt het al helemaal stoffig. Zo. Dat vind ik net zo fijn. En ik zei eigenlijk dat dit best wel stoffig weer. Dus misschien nog even mijn bezemke droog. Een bak voor. Nog wat extra bontjes. En kies het nog wat onklaar al hier. We gingen toen echt een beetje die stoeltje wat voor het werk en zo. Dus dat is mooi. Dan zit ik nog even op mijn bezemke. Zit ik het even met het vegen. En dan had je eigenlijk een chibio maar met een nieter en met de limonenslag. Maar voor de rest, dat was ze creëren zelfs wat beter. Ja, en alles is compleet. Dat is echt heel belangrijk. Het is heel groot, hè? Ja, nee, met mijn eigen, of u zien wij van Frozen. Die moet met nog even vegen komen. Dan kun je me mooi helpen, toch? Nou, wie net? Een paar orenbandjes. Die hier vragen dat ze echt wel een keer Frozen dwam mocht. Nou, dat is wel leuk, toch? Ja. Ik dacht, dan mag ik even vegen. Even een beetje skim uitzitten. Waar is een spin? Die moet even voor het spin. Voort. Ja, misschien de sneeuwmachine al uittrekken, dus die kun je echt broeken. Dus dat kennen alle jaren, maar het is zelf weet dat ze dat willen, hè? Dat is wel leuk, de sneeuwmachine weer wel heel leuk, hè? Wat ik net. Zie je helemaal niet precies taal? Ja. Ze is het wel droeg, maar de spintjes kunnen wel beelden, hè? En we hebben hier nog een bjemkop, dus een soort kriesbjemke hier weer nog op, hè? Maar ja, die hebben we nou net mee, die weer een beetje... Dat is op. Misschien kunnen ze zelf nog een bjemke erop doen. Alles compleet. Alleen nog even die man moet nog even wat vers zetten, want dat... Nou, ik weet niet hoe ik dat doe, maar dat is softboard, dus dat is wel een beetje slop. Maar daar weet je elke vast een oplossing van. Ja, die dan. Weer. Heiten die hun auto een zwaaibalken op met al die jachtjes en geloertjes op die even ophellen wonen, dan wat? Ik heb je wel in de wand, toch? Maak het kist erheen praten. Zij is hallo, mannetje van de radio. En al die jachtjes en geloertjes. En zo. Dus je met me ophellen? Kom. De jongens ben ik eruit, de schoonsketten en uit de kleren. Die zit ik onder het zon. Ik zie dat ze wat... Ja, ze zijn in ieder geval de kleren al hier uit, dus dat is super. Ben we weer wat skiën, jongens? Ze hebben een douche go. Oh. Ja, ben we weer gecleaned? Ah, sure. Top. Nou, mooi. Il, kom. Ik ben correct in voor. Je bent samen. Ik ben al jacht op die auto, maar er maakt nog meer bij jullie ook. Nou ja, boys will be boys, zeggen we maar zeggen. A few moments later. Nou, Dat is wel vet voor ding, hé. vet grutten, hé. Oh, zit ook een bakje Zit van alles bij, hè? Nou, kalderaas, vet grut ding. Jeetje. Als het mooi baljes. Zaak je weer stikken in de bal, die krijg je eerst altijd. Dat wil blijven. Let op, wat nice. Oh, maar net op een rode komen, hè? Dat het al zeggen. Oh jee, die ben ik al met hun ideeën. Eerder dat is toen echt papier. Hark! Nou, het in de zaken. De politie. Jerry, de sirene van de auto. De politie komt erop. Vond je dat het? Nou. Echt blauw van die bandy man, hè? Nou, ik zal even wat vrouwentagen van wask opvouwen. Dat is eigenlijk leuk. Daarna is het uit. Ben je bang van die man? Ben dat de politie? Nou. Ben die hamsters alweer in een hok? Ja. Oké. Nou,
Zal ik Pieter direct inzetten dan? Ja, dat mag. Hij wil lekker. Ja hoor. Zo. Nou jongens. Alles weer wat om kan. We hadden wat eten hoor. Ik hier wat broodjes voor de man klaarmaken. Ze zullen nou nog krijgen en jij verder met de auto. En Ildo die wie heel de warm, dus die leidt op uw sliep met een televisie te zien. En heen zijn zaken, die wonen wel even een vlagje van de vakantie, want die is nog net online. Maar hij staat hier wel. Zit hij samen zelf, hoe is dat? Hoe gek, hè? Ja. Dus ik zei, die mij maar wel even zien. Dus sassa wat. Nou, we zullen dus nog even verder vernuiveren, Joet. De band zit lekker in de rust. Ik denk dat ik maar even een boekje pak en even in de chill. Het is tenslotte snijden, dus dat is een relaxed day. Nou, we hadden heel veel wat bedijnen hoor, maar even zo lekker in het chill. En de teacher kantoorauto's, die ben er hartstikke klaar voor. Ik ga er super veel zin in. Maar dus eerst nog even 2 dagjes naar Skilge voor opnames. Ik heb heel veel zin. Dat zijn de laatste opnames van de documentaire. En dan de jongens, dat brengt nou het boyjongen van mij, die brengt me richting het plak waar ze dan bij teacher kantoor binnen. De eerste dag mis ik helaas. Maar zo elke keer eerst heel veel ophalen en hele constructie we betocht. Maar een oud boyjongen zei van, ach, ik breng die hier en daar wel. En die bloot de jongens sliepen. Dus ik zie het goed regelen. Dus van nou, ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je het blauw toen kom heen en via het net de chill te downloaden voor je tablet of telefoon. Want na het vlog, hey hoi.